Goeienaand, ek is hier met Neigen Womerans. Skerp hakker van Blanco United. Neigen, ons is 3 verlore uit 3 wedstryde in die Premier League die jaar. Hoe draai ons seisoen om? Ja, definitief. Zoals de mensen altijd zeggen, dan wil je opstaan. En als je gaan blij leren, gaan het maar zwaar gaan. En ik geloof en vertrouwen met die boze energie. Dus maandag aan, allemaal is het zo. We gaan hard opstaan. En als we hard op gaan staan, dan gaan we veel gekeerd wezen. Neigen, dit lyk asof ons doen alles reg op die oomblik. En ons werk hard. Maar dit voel ons kan net nie 'n wen kry nie. Wat sal jy dit sê? Hoe voel jy? Dat is een goede gevoel. Zoals je kunt zien, naweek komen ons uit. Misschien is het beste voor de gemeenschap. Maar ik beloof jou, als ze gaan breken, dan gaan we aankomen. En dan gaan we altijd zo breken. Neigen, as jy nou 'n supporter by die huis was, jy sien nou span het 3 verlore uit 3 games. Ons het 'n goeie Saldanha campaign gehad, maar daai was hier die battle, die oorlog is hier by die huis in die liga. Wat sal jy vir hulle sê om aan te hou glo in die boys? Ja, definitief. Het gaat net over harde werk. Keep on working, keep on grinding. En gezond gaan komen. Allah zei ook in de Bijbel dat goede goed van tijd. En ik denk dat hij wint, dat gaan komen, gaan de goede dingen doen. Dat is Neigen Womerans, hakker van Blanco.